De bovenste pluk zet ik losjes vast in de nek. Dan de plukjes van de zijkant tot het oor, die gaan ook vast in de nek. Verdeel de achterkant in 3 delen. Begin met de middelste en rol hem omhoog en zet hem vast met schuifspeldjes. Maak er een mooie vorm in en zet hem vast met steekspeltjes. De plukken van de zijkanten gaan er met een lichte draai overheen. Rol de punt om je vinger, doe er een schuifspeldje aan en stop hem weg. Wil je de lijnen wat scherper hebben, kan je gebruik maken van steekspeltjes en haarlak. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!